Daar gaan we voor, het is baan 1, Snowflake die als eerste uit de stad komt. Het hoort is mooi natuurlijk teruggeschoten worden. De bal moet opgelaten worden en teruggeschoten worden natuurlijk. Zo hard mogelijk, liefst tegen de hoogte van de gebonden strijd in de ogen zijn 10 punten tegenaan. Op de dik is 3 punten tegen het paard in 5 punten, dames en heren. En wie gaat het halen, wie gaat het halen? Bal 5 nog steeds hier aan de leiding. Hier is Peter Christian met Malkerk. Nee, kijk eens aan, is een nek geworden met een finish die we niet kunnen waarnemen hebben. We gaan het even terug bekijken in de finish even moeten laten weten. We gaan even terugkijken, bekijken in de vertrage film. Vertrage film, dames en heren. Als wij filmen, spelen we alles terug. En we gaan ook eens kijken wie het eigenlijk gewonnen heeft. Ja, moeilijk. En het is eigenlijk is het nummer 3, de Greek Lightning, die uit het kampblokken als eerste komt. Waar zo bleef. Oh, wat gebeurt er? En dat is natuurlijk, ik zie een rug. Een rug van een paard. Een groen rug, een groen paard, dames en heren. En kijk hier, een paard. En het is, het is ook Christian, eerst op kijken. En het is Herwig van Bree, nee, het is Jury van Reinegom die de andere richting uitgaat. Nog steeds doorgaat, terug naar de stal, dames en heren. Jury van Reinegom, zie hem gaan, Jury van Reinegom. Hij gaat nu weer om, het draait nu weer om, dames en heren. En gaat terug, richting finish. Herstelt zijn fout, gaat terug richting Jury van Reinegom. Dan zeg ik vandaag een applaus, Jury van Reinegom, waar gaat hij? En het is uiteindelijk Snowflake, die als eerste de wedstrijd heeft beëindigd. Dames en heren, een prachtige wedstrijd, een prachtig schouwspel en aan dat schouwspel is natuurlijk een prijs verbonden en dat is deze.